Hoe zijn jullie bij elkaar gekomen in de maatschap? Hoe kennen jullie elkaar? Renate. Ja, er lopen allerlei lijntjes door elkaar heen. Want wij dragen alle vier het keurmerk geboortefotografie. Nou, dat is een keurmerk wat je als geboortefotograaf kunt ontvangen als je je bedrijf professioneel hebt ingericht. Dat keurmerk ontvang je niet zomaar. Ik ben er zelf heel trots op. Dus het stond voor mij gewoon buiten kijf dat ik alleen samen wilde werken met mensen die dat keurmerk ook droegen. Verder ken ik deze dames ook al ja, daarbuiten. Want Marjolein de bevalling heb ik gefotografeerd. Of nou, niet jouw bevalling, nee. Maar die van je partner. En Larissa die ken ik omdat ik een overeenkomst heb in het Dijklander ziekenhuis in Hoorn, onder andere. Er zijn meer ziekenhuizen waar we overeenkomsten mee hebben. Maar ja, omdat Larissa daar ook een overeenkomst mee hebt, had ik met Larissa al eerder contact gehad. Rieneke die ken ik omdat ik ben eigenaar van platform De Geboortefotograaf, waar geboortefotografen elkaar kunnen ontmoeten. En Rieneke die heeft via dat platform bij mij een workshop geboortefotografie gevolgd. En ik had gewoon gelijk zo'n positieve indruk van Rieneke dat ik dacht van ja, die moet er ook zeker bij. Dus, zo zijn jullie eigenlijk bij elkaar gekomen. Ja. Marjolein, wat is geboortefotografie en wat komt erbij kijken? Geboortefotografie is eigenlijk dat wanneer een vrouw 4, 5 centimeter ontsluiting heeft, dus dat de bevalling echt op gang is gekomen, dan belt ze de verloskundige en op hetzelfde moment worden wij gebeld. En dan komen wij bij haar en haar man of wie er dan ook bij is en leggen wij de geboorte vast tot ongeveer 2, 3 uur nadat het kindje geboren is. En alles wat er in die tussentijd gebeurt, de emoties, de eerste ontmoeting met de kleine, de eerste borstvoeding, het wegen, de apgar. Al dat soort momenten leggen wij vast voor een vrouw op het moment dat zij in die bevallingsbubbel zit. Natuurlijk, ze maakt het allemaal mee, maar heel veel herinneringen die verschuiven naar de achtergrond. En juist door de foto's heb je weer een tastbare herinnering aan een van de mooiste momenten in je leven. Wat is er zo uniek aan het werken in de maatschap? Nou, uniek aan het werken in de maatschap is dat wij stand-by staan voor de klant vanaf week 38 van de zwangerschap. En met een beetje pech, nou ja, vooral voor de zwangeren duurt dat tot 42 weken. En dan moet je stand-by staan. Wij kunnen dat met z'n vieren samen verdelen, waardoor er een goede balans is tussen werk en privé. En op die manier is het een stuk werkbaarder om fris en fruitig aan het bed te staan. Daarnaast, wat heel uniek is aan de maatschap van ons vieren, dat wij verschillende contracten hebben bij verschillende ziekenhuizen. Zodat wij kunnen fotograferen op de OK, wanneer er een keizersnede is. Omdat we met z'n vieren zijn, hebben we veel meer connecties. Waardoor er veel meer samenwerkingen zijn met ziekenhuizen, verloskundige praktijken. Wat het een stuk werkbaarder maakt voor iedereen, ook voor de verloskundigen. Doordat we het met elkaar doen, kun je natuurlijk ook opvangen als er bijvoorbeeld twee klanten tegelijk zouden gaan bevallen. En dat geeft een heleboel rust, niet alleen voor onszelf in ons werk, maar ook voor de klant. En er staat altijd een van ons vier aan hun bed, ongeacht wat. En wij kunnen voor elkaar backup staan. Het is niet dat er een onbekende backup aan het bed verschijnt. Ja, het is gewoon heel fijn. Charlotte, je bent verloskundige en je hebt tijdens een bevalling met een fotograaf gewerkt. Hoe verliep dat? Nou, het is eigenlijk zowel voor de cliënten wel heel fijn als dat het voor ons ook wel leuk is. Het is vooral hè, als je cliënten hebt die een fotograaf bij de geboorte hebben, hè, dan zie je eigenlijk vaak dat ook als de bevalling bijvoorbeeld anders loopt dan je verwacht, hè, dat het heel fijn is dat je de foto's bijvoorbeeld terug kunt kijken. En dat ook wel heel erg mee kan helpen in de verwerking. En omdat ja, een foto kan je nou eenmaal hè, maar één moment meemaken. Je ziet het eigenlijk altijd hè, een bevalling vanuit je eigen perspectief. En niet zozeer hè, wat de omstandigheden waren. En foto's kunnen bijvoorbeeld wel helpen om bijvoorbeeld een hele puzzel compleet te maken. Dus daarin kan het heel helpend zijn. Wat voor mij geboortefotografie zo mooi maakt, zijn natuurlijk de emoties. Het pure, het rauwe. Je kan niks overdoen. Je moet op dat moment gewoon presteren. En ik, ja, wat ik ook heel belangrijk vind is het vertrouwen en de, ja, de dankbaarheid eigenlijk van de ouders achteraf. Ze zijn zo blij met de plaatjes en dan weet je dat je het als geboortefotograaf goed gedaan hebt. Ja, ik vind het ontzettend mooi om de emotie vast te leggen. Er is een rollercoaster aan emoties bij een geboorte aanwezig.
van blijdschap en vreugde kan het ook verdrietig zijn. Kun je er doorheen zitten als moeder? Het hele proces wat partners samen doormaken. Dus vanaf de weeën totdat het kindje geboren is. Die hele rollercoaster vind ik mooi om vast te leggen. En Larissa, hoe is dat voor jou? Nou, het is moeilijk om nu iets nieuws te bedenken. Ik denk dat iedere fotograaf namelijk heel graag emoties vastlegt. Alle emoties die aan bod komen bij een geboorte. Ook ik. Voor mij maakt het zo bijzonder omdat elke geboorte anders is. Dus nooit is mijn werk hetzelfde. En dat maakt dat ik altijd op zoek ben naar de unieke momenten bij elk nieuw gezin. Iedere ouder die wij krijgen, ze worden opnieuw of voor het eerst vader of moeder. En die momenten die wil ik heel graag vastleggen op de manier wat bij de ouders past. Zodat ze zichzelf terug herkennen in de beelden. Rieneke, kan jij daar nog een aanvulling op geven? Ja, zeker. Naast de emoties vind ik details ook heel erg mooi. Ook na de ontmoeting, als het kindje er is, dat je de kleine vingertjes in beeld brengt. De voetjes, de eerste borstvoeding. Ja, ook die momentjes. Als een klant met ons contact opneemt, dan voeren wij altijd een vrijblijvend kennismakingsgesprek, waarin wij vertellen hoe wij te werk gaan en wat een klant van ons mag verwachten. We horen natuurlijk ook heel graag wat een klant zelf wilt. En als ze ons boeken, dan komt een van ons vier naar de bevalling toe zodra de weeën gestart zijn. Bij 4 centimeter ontsluiting, dan starten we eigenlijk echt met ons werk. En als wij dan de foto's maken, dan letten wij er heel erg goed op dat we alles zo integer mogelijk in beeld brengen. Het draait niet om frontale, bloederige beelden. Nee, het moet juist zo mooi mogelijk, zodat een klant achteraf ook weet van, oh ja, een bevalling is eigenlijk ook heel, heel schoon, heel mooi om te zien. En kan het dus ook zijn. Want meestal hoor je alleen maar de horrorverhalen, maar een bevalling is zo ontzettend mooi. En er zijn altijd mooie momenten te fotograferen.